AZC-squallen de Kokon in Balk is na een jaar weer iepen. Dan liet ze 20 ben uit het weer iepene asielziekencentrum binnen deze week uiteenzeet met haar lessen. Net hierin praat Nederlands. En dan vragen heel vaak mensen mij van, ja, maar hoe doe je dat dan? Nou ja, ik praat de hele dag Nederlands. En ik ben nogal van de gebaren, dus dan stinkt de hele dag te toneelspelen van Sadovert. En als het van die stoel giest en dat moet niet en ze versteent niet, dan plak ik ze er weer op. Ja, ik doe ze alles voor. Weet je, die jas, heeft die jas verloren? Waar is die jas? Waar is die jas? Nou, ja. Alles met handen en voeten. Ja, ze begint met de band die echt geen woord Nederlands kennen. Het asielziekencentrum in Balk giet dicht en dus moesten squallen de dwarren sluiten. Maar nooit het centrum waarom is, knikt de squallen wel los. Een flinke operatie voor het squalbestuur van Nijgaast. Er is weer plakmakken voor 2 lokalen, materiaal inzamelen en personeel aannemen. Je kunt volle beter inschatten wat er nodig is in het onderwijs. Een voorbeeld. De vorige keer, je alles moet ik betalen worden. Hè? De vorige keer ben we hier eerst met 1 groep, toen met 2 groepen, 3 of 4. We starten gelijk met 2 groepen, want we weten dat we die na een aantal weken volgen. Het opstarten gaat dit keer makkelijker, omdat een soort hetzelfde is als de vorige keer. Maar net alles. Zij is de groep vluchtelingen die er in Balk kwam is, heel oors. Verliezen hier wie benamen Syriërs, nu komen ze uit volle meer verschillende landen. Maar dat had ik zo zien voordelen. Vorige keer dan praten ze alle Arabisch. En dan wie er vaak 1 of 2 die dat niet koen. En die is dan het buitenbeentje. En nu ben er zo'n taal teruggekomen. En niemand kan elkaar verstaan. Dus dan is Nederlands de voertaal. Want dat leert iedereen. Dus het is eigenlijk alleen maar beter. De squallen is nu opstarten met 2 groepen. Maar de verwachting is dat na de zomervakantie al 4 wezen zullen. Ik daarna wordt er nog groei verwachten.